Ik had zelf al een gitaar toen. Ik wilde wat anders. En toen had ik al les in 3D-printen. En toen heb ik mijn gitaar omgebouwd tot een 3D-printen gitaar die niemand anders had. 3D-geprinte gitaren met een vraagteken erachter. Ze weten dus niet dat het kan of dat het bestaat. En dan laat ik een paar foto's zien en zijn de meeste eigenlijk onder de indruk van wat je ermee kan, hoe het eruit ziet. En daar komt altijd direct een vervolgvraag achteraan. Maar hoe klinkt dat dan? Het meeste geluid in een elektrische gitaar komt uit de elektronica, de pick-ups, de manier waarop je de boxinstellingen hebt, de pedalen die je gebruikt, de effecten die je aan hebt, de manier van spelen, de hals, de snaren, of die goed gestemd is. Wat je dan nog overhoudt aan klank van het materiaal, van de body, is nihil. En dat probeer ik dan te vertellen, maar het beste manier is om te luisteren. Wow.